Een hele goede middag, dames en heren, vastelovendveerders uit het Wierteland. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van De Gonverweer. Het belooft vandaag een geweldige show te worden met vol leuke gasten en activiteiten. Zo dadelijk heb ik de prinsen van vasteloonvereniging De Zootmalen bij me gaan toverstaan. Ik ga een gesprek met optochtdeelnemer Jeannette Vanken van vasteloonvereniging Vijstellen als Vuur. Patrick Stultjes is schuif bij me gaan voor het prinsenbattle van vasteloonvereniging Vreug of Laat. Met Jacques Frenke ga ik een aantal oude foto's uit het archief bekijken. En Katinka Nouwe, die is vandaag weer bij mij te gast om wederom wat te komen vertellen en natuurlijk ook te laten kijken wie dat je in korte tijd je gezicht schoon kunt schminken. Ook kun je vandaag weer kijken naar een nieuwe aflevering van Wees Nomad, waarin ik elke week kan met een oud bekendje uit de vastelovendwereld. Vandaag ga ik in gesprek met oudvorst Peter Weijen van carnavalsvereniging De Piepkiekers. De activiteiten van dit weekend en de komende dagen die werden door Saskia Vurg op een rekening gezet. En natuurlijk is er in deze aflevering van De Gonverweer muziek. Dit merkje uitschimmert, dat stinkt dit jaar met 2 liedjes samen één. En als de spas dicht kunt houden in de halve finale van het LVK. En vandaag stiet ze hier in De Gonverweer Kelly van der Lump. Zit stoel in een restaurant en wees hartstikke nerveus. De kaart die is veel te groot en doe komt niet tot een keus. Maar we stoel dan roet, heeft zijn keus gemaakt. Leg zich de vingers er wie af. Doe ruf ze doet een medaille voor de kok, want dit is niet. Smaak te pakken en laten hem niet meer los. Weer hebben de smaak te pakken, dat kun je schijnen aan, dat kent je van op aan. Weer hebben de smaak te pakken en laten hem niet meer los. Hebben weer hem te pakken, denk ik iedere keer. Smaken verschillen, maar dit smaakt nog meer. Wilst u op vakantie gaan en heeft stapels van die buik? Doe blij als zich er doorheen, dat is na 3 dagen neem je leuk. Maar best u dan troet, heeft zijn keus gemaakt voor een blasje en lekker weg. Doe ruf ze doet, pak de koffers, laat er schoon, want ik weet nu.
Op 11 januari, na afloop van de Bonte Oventje, hebben de Zoltmalen uit Rooij Job Stals en zijn prinses Pam uitgeroepen tot het nieuwe prinsenpaar. En op 12 januari zijn Tuur Kerkels en Minke Sneakers uitgeroepen als het nieuwe jeugdprinsenpaar bij de Zoltmalen. Welkom allemaal bij mij in de studio. Weer fris en fruitig nog gisteren? Jawel. We hebben gisteren een fijn feestje gehad, maar goed, dat hebben we nu iedere keer. Moest je microfoon een beetje hoger gooien? Smurfs moeten we dan toch weer hebben als verplichtingsgezellig activiteitjes. Ja. Hey, laten we even teruggaan naar de periode dat je gevraagd zit. Wanneer is dat geweest? Zweks nog Rooij Kermis was dat. Oké, en wie is dat gegangen? Ik was op vriendenweekend geweest, dus ik was het hele weekend weg geweest. En de vrijdag ervoor, hij is Pam al gevraagd. Ze gaat een roze vraag, eerste vrouw. En dus die wist het al, die had al een paar dagen over na kunnen denken. En wij waren fijn het vriendenweekendavond sloot op zondagmiddagavond. En dat was kei gezellig en ik gooi allemaal niet hevens. En op waardoor gooi Pam toch wel heel graag hevens. En ik wist niet waarom, maar goed, we zijn hevens gegaan. En dan een keer stonden we staat bij ons de oud-prins Guido en prinses Suzanne bij ons in de huiskamer. Terwijl dat echt het huis al afgesloten had, dus dat was wel een beetje een gek momentje, dan komen die binnen. En daar kwam via een kleine omweg kwam daar die vraag. En hier dacht ik me dat beseffen, ja dat was natuurlijk, dat was kaasje. Ja, dan ben ik wel heel benieuwd, misschien dat Sticht daar een beetje antwoord op kunt geven. Wat dacht je wie dat die kwamen? Ja, de eerste keer weer dat ze me gebeld hadden, dat was wel, wat bellen die me nu over is dat dan? Maar ik ga dus 2 dagen gehad om dat even te kunnen laten bezinken. En uiteindelijk was dat toch wel ruig en hoe is dat wel, ja. Ja, en dan ben ik eigenlijk ook heel erg benieuwd wie dat bij u beide is gegaan. Zijn ze ook rond die periode komen vragen van Rooij Kermis? Mij vroegen ze wie het kermis vrijdag. Toen kom ik s'avonds terug en toen vroegen ze op manier met een blaadje als ik prins van jeugdprins van Rooij wil weren. Ja, en jij dacht bij aan de gang, dat gewoon verdon. Ja. Dat gewoon verdon. En bist je ook op dezelfde dag gevraagd of op een ander moment? Nee, ik ben op 3 oktober gevraagd en toen was ik boven en toen werd ik naar onder geroepen. En toen is me eigenlijk meteen de vraag gesteld en zonder twijfel heb ik jou gezegd. Ja, en wanneer is dan het moment dat je elkaar samen voor de eerste keer ziet? Is dat dan kort daarna? Of? Ja, ongeveer een week nadat ik gevraagd ben. Oké. En dan, wat gaat er dan gebeuren? Ga je dan voor de eerste keer wat dingetjes doornemen? Of ga je met een gang foto's maken? Of wat moeten we ons op je vuur stellen? Nou, ik moest eerst rooien wem de prins voor. En dat heeft wel even geduurd, voordat ik het weet. Maar daarna gingen we inderdaad foto's maken. En we zijn ook een paar dingen gaan bespreken en zo. Ja, dan word je natuurlijk een hele periode mooi het stilhouden. Je werkt nog eens een uitroeping hier. Die uitroeping, wat zit er toch nog voor mee? Ja, we hebben een heel poos in een kist gezet voor af. Wat me toch vooral van bijstaat is dat er echt omgevlogen is. Voor mijn gevoel was het allemaal een kwartier, maar volgens de klok was het toch een uur of 5, 6 wat dat we verder horen. Maar dat was echt, ja, het was gewoon geweldig. Het was de woord, ja, de woord zoveel, er komt zoveel op de gaaf. Ik heb van tevoren nog op een boontje over moeten zetten, want mijn kamerui ging natuurlijk vrijdag skiën. En ik kon natuurlijk niet zeggen dat ik niet met ging, want dat viel natuurlijk op. Dus ik heb me toch al sneaky naar boete moeten werken. Ja, vanaf toen is het gewoon echt in de trein geweest, ja. Ja, dus je zit zeg maar in een kist en die kist werd zo opgereden, of je mocht dat zien? Ja, die kist werd opgereden en in ons geval was in een beegstoel. Daar werd ze naar voren gereden en daar waren je dansresten, die deden een dans en er werd wat spanning opgebouwd. En op een gegeven moment is bam en dan komen we eruit. Ja. En had je ook in een kist moeten zitten samen of is het bij je net iets anders gegaan? Ja, wij zitten ook in een kist samen. En dan werden we ook van achter opgereden naar vuur en dan hebben we ons eigen liedje moeten maken. En toen telde ze af van 11 naar 0 en toen moest je vooruit komen. Kijk, maar dat is wel bijzonder. Dus je moest er eigen liedje maken om zeg maar, te gebruiken bij de uitroeping. Ja. En wie komt zoiets tot stand? Gewoon sommige dingen wat ze erin wil hebben, een liedje en de kunnen ze een nieuw liedje pakken. En wij hebben een liedje, de melodie van gebruikt. Ja, oké. Maar ik neem ook aan dat je er heel goed bij geholpen zit om dat te maken natuurlijk. Ja, iets wat er natuurlijk ook bij kunt kijken, dat is dat je ontiegelijk lang stil moet houden. De ene gaat er makkelijker mee om dan de andere. De ene zegt, dat is peanuts, dat doe ik wel even. Maar
Wie is hier ermee omgegaan om dat allemaal stil te houden? Ja, in het begin is dat heel lastig, want in het begin mensen van alles wat ik zeg, dat wordt in de gang fout opgevat, terwijl het heel dorp, dat is nog niemand mee bezig. Alleen, ja, wij met een heel selecte gezelschap. Maar als je er dan nu vergeet, dan schrikt ze in de gang en dan denk je van, oh, die hebben me gedoe. En op een gegeven moment wint ze er aan. En op het laatste aan, dan is iedereen er met bezig, maar dan best er zo aan gewend, dan maakt het allemaal niks meer goed. Dan, ja oké, kindje ga je zeggen dat je de prins bent, je weet het toch niet, dan schrikt ze er al niet meer van, dan maakt het niks goed. Wat dat ze nog steeds, het wordt je ook wel gedraaid of anders opgevat. En ja, zeg, ik moet zeggen, het film ik nog wel met. Het veel met. Ja, maar ja, goed, het kan ook heel erg tegenvallen natuurlijk. Hè. Wie zijn jij er samen mee omgegaan om dat zo stil te houden? Ja, ik vond het niet zo heel moeilijk. Maar wel die vriend die gewoon die op die te kallen want met fietsen. En dan gaan ze altijd zeggen, want er zijn tips bij ons. En dan zeggen ze altijd van, ja die tips die is wel heel erg nodig. En dan moesten we wel opletten met wat ze zien. Ja, dat kan ik me wel voorstellen, ja. Maar goed, het is wel gelukt om er een mond te houden. Ja. Maar het app zit natuurlijk ook een klein beetje gatje. Ja, in het begin is het wel moeilijk, maar dan geest er steeds iets soepeler met om en dan lukt het wel. Ja, maar jij het over die tips, hè? Wie zit je in elkaar? Is dat elk jaar zo dat er tips weer gegeven worden dat het prinsenpaar kan zien? Ja, dat komen tips van dingen wat binnen van de gewetch. Komen dan op Instagram te staan en dan moest proberen toch het uit te halen. Oké. Ja, dus dat is een beetje een leuke uitdaging zeg maar, voor het volgende rooi. Want dat moet best gezegd worden dan, denk ik. Ja, iets waar je er ook over goed nadenken in de periode dat je gevraagd ziet, als je het stil moet houden, is een onderscheiding, een devies. Wie denkt je erover na? Ja, dan ga je natuurlijk kijken wat houdt me bezig, wat houdt je plan bezig, wat hebben we gemeen, wat zijn onze hobby's. En vanuit daar ga je eigenlijk een beetje dingen verzinnen die ze erin wil hebben. Ik ben zelf niet geweldig creatief, dus ik heb een boetelijner gevraagd om me te helpen. Dan kom je het Robin. Nee, een buitje erbij. Het Robin is ook boetant natuurlijk. Hè? Ik heb een buitje voor me te helpen en deed dat goed gedaan, deed dat fijn wat een eind geflanced, laat ik het zo maar zeggen. Ja. En we hoorden allebei kei te spreken over en goed, vanuit daar is een onderscheiding gekomen. Ja, goed, ik heb ze zelf niet om. Oké. Maar ik zie er een steekshuttel op staan, onder andere. Ja, ik ben ook werkzaam in techniek. Mijn hobby is ook aan mijn oude Amerikaanse auto. Daar sleutel ik hier aan. Dus vandaar de steeksleutel. Dan hebben we nog de RAM. Van RAM en Pen, dat is mijn vriendengroep. De witte rood, misschien nooit van gehoord, denk ik niet. Maar het KVW-logootje hebben we erbij, want daar zit ik me al jaren goed voor in. En het is al een beetje in de vorm van een whiskyglaasje, want dat proef ik ook wel eens keer. Een lekkere versnapering is op zijn tijd ook heel erg lekker, ja. Ja, dat snap ik, ja. Wie gooi jij samen te werk voor een onderscheiding? Ja, we hebben ook onze hobby's erin gedaan. Ik voetbal. Vendia, dus door de voetbal. Dat is het piano. Want Nienke speelt piano. Dit is de kipernegel. Want dat is in de vriendengroep. En hier zitten onze gezichten nog. Nou, kijk aan. Ja, zei je beide in ieder geval wel een heel schoon onderscheiding, hoe je in ieder geval ook weer als vereniging goed mee kunt presenteren. Dat is ook heel erg belangrijk, ja. Wat biedt die onderscheiding, dat is natuurlijk ook een devies. Ja, jij geeft al aan dat je een MSC'tje heel graag iets doet met techniek. Gooi je dan ook op die manier nadenken over het devies? Nee, eigenlijk niet. Ik ben een jaar of 16 geleden ook jeugdprins geweest. En toen had ik een devies met iedereen op de bankjes met Joffenrenkjes. Was toen nog tijd. En ik ga nu zeggen van ik wil dat ongeveer weer gebruiken. Ik wil niet hetzelfde. Maar ja, we willen wel die bankjes we er weer in hebben. En van nu toe hebben we als devies een beetje volwassener gemaakt, zeg maar. Zo kan ik het wel nemen. En dat was eigenlijk redelijk rap gedaan. Ja, want wie luidt je devies? Vastlovend, via snellijn, heel goed op een baan. Kijk, ja, leuk. Maar het is wel chic dat je ook van vreugde, zeg maar, dan ook even hier in terug laat komen. Ja. Wie gooi je samen te werk voor een devies? We hebben eigenlijk ons liedje er ook in verwerkt, want we hebben links, rechts van de snollebolletjes en dat komt er ook in terug. En we hebben ook Tier zijn naam erin verwerkt, want we hebben er ook een avontuur in staan. Oh, oké, kijk aan. Zullen we met uw devies afsluiten? Ja, is goed. 3, 2.
2, 1. Van links naar rechts en helemaal los. Beleef dit avontuur samen met ons. Alaaf! Kijk, het was gewoon even aftellen en dan wel helemaal erg gelijk. Hey, super ziek dat je er was. Ik ga nog een hele schone vastelovend wensen. Er staan genoeg activiteiten op de planning, dus we gaan elkaar ongetwijfeld eerst nog een keer treffen. Goed, dankjewel voor je komst. Dan is het weer tijd voor Wie is het nou met? Door in Kallig wekelijks met een oud bekendje uit het vastelovenswereld over de periode dat ze actief worden. In de aflevering van vandaag ga ik in gesprek met Peter Weijen, oud-vorst van carnavalsvereniging De Piepkiekers. In Wie is het nou met? Kallig wekelijks met een die iets betekend heeft op vastelovensgebied. En vandaag nog het met oud-vorst van De Piepkiekers uit Nieuwedeint, Peter Weijen. Peter, welkom in onze Dogonverweer Hoeskamer. Goedendag. Ja, nog niet zo heel lang afgetrooien als vorst bij de Piepkiekers. Een jurk of 2 jaar geleden, ja? Ja, 2016. 2016, ja. Maar laten we eens even terug naar heel ver terug, want wie is er allemaal voor u begonnen? Wie zijn je uiteindelijk de vorst geworden bij de Piepkiekers? Ik ben in 1991 prins geworden bij de Piepkiekers en toen ging ik het kallen eigenlijk goed af. Toen weet ik goed dat Frans Heine, onze voormalige erevorst, toen tegen mij zag van God, je zit er nog eens een keer heen, misschien om mij op te volgen. En dat sudderde door. En dan ben ik nog een paar jaar bij de Krielkes geweest. Toen ben ik eigenlijk in 95 toch gevraagd om Frans op te volgen als voorzitter. Ja. Ja, maar je hebt er natuurlijk een heel belke je dan rollen. Kun je ons eens een beeld geven wie dat een planning verrucht eruit zag? Een planning die is eigenlijk het jaar rond. Ik zie in de bestuursvergaderingen en als voorzitter ben je eigenlijk ook meteen gebombardeerd door vicevoorzitter, althans zo is het bij ons. Bij andere verenigingen is het vaak vorst en voorzitter in één persoon. Mm-hmm. Dat is gelukkig bij ons nooit zo geweest. Ik heb overal gepleegd in mijn voorzitterperiode bij andere collega's om dat te splitsen, want dat moet draagbaar blijven. En dan kun je als voorzitter ook creatief bezig gooien met die vereniging, leuke dingen organiseren en bedenken samen met de mede-companen in het bestuur. Ja. Dus eigenlijk week in, week uit zijn je altijd bezig geweest, of het nou zomer was of... Ja, kijk, natuurlijk direct naar de vastelovend is het even wat minder. Ja. Maar er gaan nog een paar vergaderingen door, maar vanaf na de vakantie dan gaat je weer volle charge uit. En van tevoren werden er alweer dingen bedacht. Ja, natuurlijk. Ik neem ook aan dat je periodes hebt gehad dat je wel dingen deed, maar dat je wel merkt zo na een zomervakantie, dan moet dat in sneltreinvaart, moet dat die dingen wat dat vuurtraject heeft gehad, dat moet natuurlijk veel sneller in werking gaan komen. Dat klopt, maar ik ben vanaf 1992 een dingetje betrokken bij het Vastelovend Quintet. Dat is zelfs in 1991 opgericht. En wij begonnen altijd direct naar de bouwvak met de liedjes te maken voor de nieuwe Vastelovendsslager en dingetje. Dus dat opstarten hij heeft nooit geen problemen met, want dat ging eigenlijk vanzelf. Je komt van hetzelf, van het een en het ander. Van de muziek, naar het creatieve, naar de bonte oventje, naar de prinsentroep, noem het maar op. Ja, natuurlijk. En ik neem ook aan dat de revuurganger heeft een bepaald fundament gelegd en je gaat je op door, brengt je ook wat nieuwe dingen in. En zo gooi je dan natuurlijk die jaren er doorheen. Ja, maar je hebt altijd gerespecteerd wat als vuurgangers gedaan hebben. Maar je moet toch met mensen van nul proberen te denken. En van nul creativiteit neer te zetten. Ook die vereniging proberen te verjongen en jong te hooien bij de tijd. Want wat geweest is, ligt allemaal achter ons. Ja. Het gaat zich om wat we nu willen bereiken met elkaar. En weten te inspireren en te motiveren. Ja, natuurlijk. Ja, heel wat jaren daar vorst geweest bij de Piepkiekers. Je hebt ontiegelijke leuke dingen gemaakt. Zijn er dingen waarvan je zegt van dat gaat me echt wel altijd bijblijven? Goh, dat zijn er... Een hele hoop natuurlijk. Dat zijn er maar... hier vol. Natuurlijk heb je met bepaalde prinsen vanwege een of andere moeilijkheid van te vuren in creatie of iets met uitroepen, heb je natuurlijk altijd de ene of de andere door iets anders bij geïnsteerd. Maar de allereerste prins vond ik ook wel heel erg schoon. Dat was een vrijgezel. En die man daarvan die was nog heel erg kort bij Wim toen betrokken. En ja, dat mocht allemaal niks weten. Dus we hebben op de gekste plaatsen afgesproken. Net of we eigenlijk van de verkeerde kant horen op bospeetjes of wat dan ook. Om toch de dingen te kunnen overdragen en zijn kleer te creëren en noem het allemaal maar op. Want man mocht niks weten. Nee. En dat is bij ons altijd heel erg sterk. 4 man weten het, plus het paar of de vrijgezel die het aangeeft.
Ja. Ja, dus dat is ook nog lekker beperkt zonnig dan. Ja. Peter, dankjewel voor de komst. Geen gedaan. En een hele goede vastelovendje. Dat wens ik u ook. En toes wens ik dat ook allemaal toe. Dankjewel. Dan is weer tijd voor een lekker stukje muziek in de Gonverweer. Want nog steeds bij mij in de studio is Kelly van der Lump. Stemming breng van, daarom zing van. Schud nog maar een zenne in. Langzaam komt de stemming erin, ja, weer we zoenen zin. Weer zorgen voor mij, wat voor mij dat voor moeten doen. Soms spelen we het heller, vervullen ons zwaar. En dat komt gewoon mij door onze muziek. Weer we zin erin, het keer dat ook. Weer brengen stemming, wilt je dat ook? Zit je gelukkig, dan symfonie. Veel maken spas en ook muziek. Weer we zin erin, dat keer dat ook. Weer brengen stemming, wilt je dat ook? Zit je gelukkig, dan symfonie. Veel maken spas en ook muziek. Als je met ons met wil doen, ja dan laat ik nu maar gaan. Want samen zitten weer met de tent of kop. Dan spelen weer nog heller, vervullen ons zwaar. En dat komt gewoon mij door onze muziek. Veren we zin erin, dat keer dat ook. Weer brengen stemming, wilt je dat ook? Zit je gelukkig, dan symfonie. Veel maken spas en ook muziek. Veren we zin erin, dat keer dat ook. Veel brengen stemming, wilt je dat ook? Zit je gelukkig, dan symfonie. Veel maken spas en ook muziek. Veren we zin erin, dat keer dat ook. Veel brengen stemming, wilt je dat ook? Zit je gelukkig, dan symfonie. Veel maken spas en ook muziek. Veren we zin erin, dat keer dat ook. Veel brengen stemming, wilt je dat ook? Zit je gelukkig, dan symfonie. Veel maken spas en ook muziek. Ja, Kelly. Zo, de stemming zit er toch al lekker in. Dat mogen vind ik weer. wel, joh. Dat mogen straks weer, hè. Hey Kelly, hoeveel jurkjes bist je nou lekker bezig? Dit is mijn 14e seizoen. 14e seizoen al. Ja, dus 14 jaar al. lekker op die terbeeg. Ja, lekker op die, ja. Wie is dat gekomen? In 2006 heb ik met aan het KVL. En toen ben ik met de carnavalsbanaan ben ik toen in de Zoepkool mogen gaan zingen. Dus pas ook nog op L1 geweest, een terugblik. En zodoende ben ik daarin blijven hangen, ben ik daar eigenlijk mee doorgegangen. Ja, en wie meet ik dat virus, zeg maar, wat er gewoon op muzikaal gebied overgedragen? Komt dat vanuit de ouders? Dat is echt een uit de hand gelopen grapje. Oké. Maar ja, vastgelopen virus zit er bij ons wel echt in. Ook het Limburgstalige, dus het is niet zomaar ergens vandaan gekomen. Oké, nou, wel heel erg leuk. Maar dat is gewoon om te zien dat het eigenlijk als een grapje begint en dat het kan uitgroeien tot, ja, eigenlijk hoe dat zo nooit is. Ja, dat klopt. Dat is zeker hoor, daar ben ik mee eens. Dit jaar ook wel een bijzonder jaar, want ik stond met 2 liedjes in de halve finale van het LVK. Ja, dat klopt. Dat had ik zelf al niet verwacht. Nee. Wie heeft ze de carousel ervaren dit jaar? Ja, het was vooral nog vorig jaar dan, voor de jullie die dat misschien nog hebben metgekregen, dat ik op het laatste moment niet meer finalist koos zien van de finale. Had ik dit jaar zoiets van, ja, ik doe gewoon met voor plezier en dan zien we het wel. En
Ja, met 2 liedjes wordt toch wel spannend. Maar ik had dit sowieso al niet verwacht. Dus ik vond het wel heel chic om debuut te mogen zien. Ja, nou ja goed, ik zie ze al. Vorig jaar heeft zich wat voor gedaan, moet dat ze door niet meer aan metkost doen. Wie bent er nou met omgegaan? Want dat lijkt me even goed niet prettig. Ja, dus natuurlijk de media die willen alles natuurlijk van zich weten. En wie kent dat en dit en dat. Maar ik had zelfs iets van ja, Vasteland is voor mij plezier. Dus ik maak me dan niet zo heel veel druk om. Ik had zoiets van het is gebeurd en we gaan weer verder en we vinden het leuk. En ja, dus nu is dit jaar wel dat het gewoon weer heel positief kan uitpakken. Dat ze gewoon weer 2 keer halve finalist best. Dus ik heb zelfs zoiets van ja, we moeten er gewoon niet te lang bij stilstaan. Nee, maar dat is ook heel erg goed. Kijk, ik heb ze nu inderdaad weer met 2 liedjes gestangen. En ik denk dat de reacties daarover heel positief zijn. Ja, heel veel hadden echt zoiets van chic, nu maakt ze ook meer kans. En ja, dat is wel leuk, alle reacties om te horen door de hele provincie. Dat vind ik wel chic. Dat is wel schoon. Ik zat dus ook op Facebook. Helaas dit jaar niet in de finale, maar die is wel gewoon door. Ja, zeker. We hebben nog iets zat. Hè. Nou, zeker niet opgeven. Ik vind het fijn dat ze hier is en ik zou zeggen, ja, vermaak eens nog met een schoon nummer. Ja, dankjewel. Goed, dankjewel. Kelly van der Lump. Misschien heb je niks in de gaten, wat zo even met je is gebeurd. Dus rennen, dat zal niet meer baten. En toen merkt het gelijk aan die beurt. De kramp om de mond, maak het cupje gezond. En de hulp tegen duizenden kwallen. Als de spastieke maar die wil ze dan in die brief. Als de spastieke vallen, blijft de lach niet verschollen. Wie je gaan laat me zet, enig nog of gebed. Als de spastik te grazen het. Wie je gaan laat me zet, enig nog of gebed. Als de spastik te grazen het. Janken of grienen, want al zit ik al weken het weg. Dan stop en kom uit de gardine, nu wil de zijn lachtroet gepest. En boeste ook zit, ligt dat tegen verbed, maar de lolligheid het al bevallen. Dat de spastieke vallen, nou dan wist maar du vult ze wel in die brief. Als de spastieke vallen, blijft er nog niet verschollen. Wie je gaan laat me zet, enig vloek of gebed. Als de spastik te grazen het. Wie je gaan laat me zet, enig vloek of gebed. Als de spastik te grazen het. Dat zeuren zeggen zij.
Als je ooit eens op het Prinsentreffen ziet geweest, dan had je misschien wel eens kunnen zien dat al die prinsen met elkaar de strijd aangaan om het jaar op het Prinsentreffen te mogen organiseren. Nou, bij Vasteloonvereniging Vreugevlaat is er ook een soort treffen met al die prinsen, of in ieder geval een gedeelte daarvan. En die gaan ook met elkaar de battle aan. Maar ja, wie dat allemaal precies zit, daar moet ik toch eens even over met gaan kallen met Patrick Stiltjes. Patrick, welkom. Ja, welkom. De Prinsenbattle, wie is dat ontstaan? Dat is ontstaan toen de Bokkerese Tungerooi, die zoek nou accommodatie. Want die had de donderdag voor de Vasteloon, ging ze altijd naar Zeeknoes en dan hoeven ze lekker even bijeen gaan zitten. En dan hoeven ze niet per se Vasteloonmuziek te zien. Dat hebben ze al vanaf de 11 van de 11 aan mogen huren. Maar die moeten dan heel rustig even bij elkaar komen zitten. Maar dan een beetje met rockmuziek en alles op en aan. Maar op een gegeven moment, als er een paar gedronken weer en dan wordt iedereen een beetje wat soepeler en alles. En toen ging ex-vorst Hans, die ging opeens al die krukken op elkaar zetten. En dan begon ze opeens live U2 te zingen. Ik zeg, maar wij hebben er ook een hier in ons midden. En dan je de ACDC goed nodig. En dat was Davy Steutjes. Ja. En dat was het begin van de Prinsenbattle. Maar dat ging eigenlijk gewoon uit het niks. Ja. Maar vanuit die positie eigenlijk wel gedacht met van, goh, hier moeten we iets met gaan doen? Ja, een jaar later ik kwam er steeds meer, in 2004 was ik zelf kastierleer. En toen ging het Prins tegen kastierleer en er kwamen steeds jaren meer prinsen bij. En toen ging het toch weer richting feestmuziek en vasteloonmuziek. Want na een tijdje had je 6, 7 prinsen of een kastierleer aan een landdier. En dan ging je andere soort spelletjes doen. Dan was het gewoon, zeg maar, je doet een flesje beer altijd. En dan moest je dan 10 rondjes rijden. En dan moest je bij iemand, de HMBA en jong dan, naar ballonnen. En dan moest je dat proberen los te maken. En zulke spelletjes werden dan gedaan. Ja. En dan werd er uiteindelijk, na 3, 4 spellen, werd er een winnaar gekozen. Ja, dus eigenlijk is het allemaal een beetje uit de hand gelopen. Ja, het begon met een rustig iets. En nu is het café soms te klein. Want we hebben beurskind met 80, 90 man binnen. Ja. En nu les je vorige jaar bij 7 prins. Ja, want wie werkt het? Melden die zich aan of gooien die zelf? Ja, die kunnen zich goed aanmelden als associëren of via de site van de Vasteloonvereniging Vreugevlaat. Ja, en vol is vol. Want eigenlijk is het de bokkeriersbal. Dat moet ik niet vergeten te zeggen. Dat is de bokkeriersbal. En door wordt wel de Prinsenbattle gooien. Maar het is eigenlijk de bokkeriersbal die bij ons gooien weer. Ja, op die manier. Hey, en die spellen en die opdrachten, Wim, verzint je het? Ja, dat verzin ik eigenlijk gewoon een beetje. Kijken hoe het lukt en hoeveel mannen er zijn. Kijken hoeveel prinsen er zijn, bedoel ik. Want je moet ook de plaats hebben om wat te doen. Kijk, je hebt een heel leuk spel, Roxanne. Ik weet niet of je dat bekend mee ziet. Ja, dan krijg je eerder prins of kastierleer of landdier. Krijg je allemaal een doos vlugeltjes voor ze naast. En elke keer als er Roxanne van de politie is dat nummer, wordt gezegd mooi een vlugeltje atten. En volgens mij gebeurde er 38 keer Roxanne in 1 nummer gezegd. Dus dat is binnen 5 minuten moet je 38 flesjes naar binnen werken. Zo, dat is behoorlijk wat, ja. Hey, valt er dan ook iets te winnen? Ja, gewoon wat cadeautjes, wat ik gewoon ergens vandaan over en dan krijg je dan. Leuk, een borrelglasje alsjeblieft. Nee, gewoon wat ik in de kelder, wat promomateriaal die ik goed eens gekregen heb en dan maken we wel van. Ja, het gaat natuurlijk ook gewoon puur om de fun natuurlijk. Puur om de fun, ja. De Prinsenbattle, wanneer is dat te doen? Dat is elke keer de donderdag voor de vasteloon. Donderdag voor de vasteloon. Ja, dus iedereen kan, of in ieder geval degenen die zich hebben aangemeld, die zijn door. En als er nog plaats is, dan kunnen mensen een beetje komen kijken wie het aan toe gaat. Dat is sowieso. Ja, dat moet ik een keer mee hebben gemaakt. Het is ongelooflijk, want ik kan het wel zeggen, maar als je het 1 keer mee hebt gemaakt, denk je dat je erop weer zeker van de partij zit. Ja, nou ja, ik ga mijn best doen om eens even een keer te komen kijken door wie de Prinsenbattle, want dat lijkt me wel heel schoon om eens een keer mee te maken. Doe je mij. Ik weet zeker dat je daar een heel schoen van terugkomt. Nou, oké, heel goed. Hey Patrick, dankjewel voor je komst. Hele goede vastelovens. Ja, en we zien elkaar. Ja, hartstikke bedankt dat je mocht zien. Ja, graag gedaan. Hop, tot weer eens. Wat is er allemaal de komende dag te doen in het Vastelovendland? Tijd om eens even al die evenementen op een rekening te zetten. En dat gebeurt natuurlijk door Saskia Meulen. Goedemiddag allemaal. Morgen is weer boerenbal in de binnenstad. Voor afgrondje aan de uitroping is er in een nieuw getal horecazaken boerenmoos eten en van daaruit trekken de gasten onder begeleiding van muziekkapellen naar de Meerens voor de bekendmaking van de boerenfamilie. Voor brasserie Duidemarkt zal vanaf 7:30 het officiële gedeeltje plaatsvinden. Kun je er nou niet live bij zijn? Vanaf 7 uur kun je op Weer de FM live voor mij luisteren.
Op woensdag 20 februari organiseren de Heiknuiters het Prinsentreffen. Dit is in Sporthal op Den Das vanaf half 8. Vanaf 8 uur. Entree is gratis en iedereen is welkom. Mocht je nou niet kunnen komen en toch mee willen genieten, dan kun je het volgen via een livestream van Wier de Gekste en op de website van de Heiknuiters. Op zaterdag 23 februari giet Kapel Grootgemoot een gezellige vastelovensmiddag voor 7 verzorgingstehuizen in Wiert organiseren. Dit is met meewerking van de Wierter artiesten Erik Fikke en Co, Berke Donkers, De Leste Drij en nog veel anger. Ze zullen bij de mensen van Nedermazenhof, Sint-Martinus, Ververshof, Zuiderborg, Hieronymus, Hushoven en Hoornerhof op bezoek komen. Kijk even op haar eigen locatie, wie laat dat het begint. Op zaterdag 23 februari is de receptie van Landie Ron de Eerste en jeugdprinses Jamie de Eerste van de Scheupkes. Je zit vanaf 11:05 welkom in gemeenschapshuis Groenewoud. Op Koopzondag 24 februari organiseren de ondernemers van de Hoogstraat een tweedehands vastelovens kleierbeurs. Iedere gewone mens en vastelovensvereniging mogen een plaatsje opzoeken om te verkopen. Of je kunt kijken om een schoenpakje te kopen natuurlijk. Je kunt je terecht van 12 uur tot 5 uur. En heb je nou ook nog iets voor in onze agenda? Dan mogen je dat mailen naar dgvw@wiertfm.nl. Dankjewel Saskia voor deze update. Vorige week hebben we natuurlijk aandacht besteed aan het schminken. Wat krijg je nou eigenlijk in korte tijd allemaal op haar gezicht? Katinka nou is weer bij mij in de studio. Welkom. Ja. Dus je zelf ook fleurig op vandaag? Ja, dat heb je nou hè. Dat heb je nou hè. Dat is de tijd van het jaar natuurlijk hè. Vorige week hebben we, en nu ook de week ervoor, een aantal basisdingetjes al laten zien. Daar komen we er vandaag op verder. Wel een klein beetje. Ik heb Linda meegenomen. Ik wil vandaag aan de slag met schabloon. Tegenwoordig heb je ook echt schablonen hoe en dat je al een heel ontwerp hebt. Dus je hoeft eigenlijk alleen maar het schabloon te gebruiken. Zo'n schabloon heb ik vandaag niet bij mij, maar ik kan wel laten zien wie dat het werkt. Mm-hmm. En daarna zal ik inderdaad wederom de basistechniek erbij pakken. Ja, en ook vandaag hebben ze weer al een bepaalde basis hebben ze alweer klaargemaakt. Ja, ik heb inderdaad de ondergrond al helemaal erop. En ik heb net achter de schermen, ik kan ze een beetje draaien, heb ik hem al ook met het schabloon en de basistechniek al een ontwerpje gemaakt. Mm-hmm. En dat gaan we dadelijk aan de andere kant live laten zien. Oké, nou ja, dan gaan we dat laten zien. Stel ik voor, zal ik weer de microfoon vasthouden? Dan kan je vertellen wat dat zich is doen. Helemaal goed. Nou, voor de schablonen maak je gebruik van een spons. Die hebben we nog niet gezien in de vorige afleveringen. Schabloon. En je legt eigenlijk gewoon het schabloon op het gezicht neer hoe dat je de afbeelding wilt hebben. En middels de spons, daar hebben ze er eigenlijk overheen. En dan krijg je van eigens het figuur erin. Het goed oplaten dat er een spons niet te nat is. Dan is het te vochtig. Dan hier er een smink aan de onderkant gaat lopen. Dan krijg je het schabloon dus ook niet goed erop. Ja, maar vandaar denk ik ook dat het juist de deppen is. Ja. En inderdaad, de spons maakt je naden in het water. Kniep je hem in. En zorg dat hij goed vol loopt met water. Kniep je hem dan nog echt goed uit. En pak je andere smink erop. Ja. En dan zie je ook, anders loopt het gewoon door. Ja. Dat is sunch. Nee, duidelijk. Nou, dat was dan het schabloon. Dan hebben we de basistechnieken weer. Dus wederom eigenlijk met de krullen. En de druppels. Kun je het weer verder afmaken. Nou, een beetje wet erbij. Dan gaat het ook wat meer spreken. Dan zie je ook dat het allemaal wat duidelijker wordt. Ja, kun je dan net wat meer de vuur heen. Ja, precies.
ja, wat dat betreft heb je wit en zwart eigenlijk ook altijd nodig om ja, die schaduw, maar ook licht te geven. Even kijken. Dan hebben we de glitters nog. Dat maakt het altijd af. Ja, dat zag ze de vorige keer al, die komen ook iedere keer terug, hè? Ja. En jij gaat natuurlijk verschillende glitters. Hè? Je gaat ook plaksteintjes. Dat kun je ook heel makkelijk gebruiken. Je hebt nou losse glitters. Ja, die blijven eigenlijk op een smink hangen doordat ze statisch zijn. Ja goed, gaat je ook plaksteintjes, die kun je gebruiken. Gaat je ook glitters met gel erin. Dat kun je aanbrengen met een wattensteefje, een bepaalde dingetjes. Dat je bijvoorbeeld hier aan de andere kant, moest ik een beetje draaien, die puntjes had. Dan ja, kun je door met zo'n gelglitter, met een wattensteefje, kun je die net wat accentueren. Ja. En dat kun je de steentjes ook voor gebruiken. Okay. Ja, de losse glitters is voor het geheel, zeg maar. Ja. Ja, dan hebben we toch weer in ieder geval een heel schoon beeld gekregen. Ook met zo'n schabloon te werken, hoe dat eruit ziet. Ja, en gaatjes ook verschillen. Ja, want deze is vrij groot. En ja, dat zie je ook, dat komt er heel helder op. Dan ga je ook kleiner schabloontjes. Die kun je bijvoorbeeld gebruiken om op de ondergrond te zetten. Zodat je net wat meer spulsigheid hebt op de ondergrond. En ga je tegenwoordig dus ook 8 schablonen. Die kun je opleggen en dan zie je meteen tijger of je ziet meteen vlinder of gaat er meteen bloemetjes op staan. En dan heb je eigenlijk alleen de spons nodig en nog een penseeltje om wat accentjes te zetten en dat is het dan. Ja, oké. Nou ja, duidelijk. Ziet er in ieder geval weer goed uit en je kent ze allebei vandaag in ieder geval zo tegenaan. Ja, naar de receptie. Ja. Kijk, helemaal goed. Dankjewel. Volgende week dan doen we nog een keer de les. Ja. Dan gaan we ook weer wat schoonsmaken. Dat gewoon of proberen. Ja, dat is de bedoeling. Dat is de bedoeling. Ja. Oké, goed. Ja. Hartstikke bedankt. En tot volgende week. Tot volgende week. Neem ze die erop. Ja, tegenwoordig maken we allemaal gebruik van social media en dan kunnen we natuurlijk met de Vastelovendag direct een foto plaatsen. Hoe dat van het vierseizoen. Je kunt foto's terugzien van optochten, van Bontenhoven, andere evenementen. Maar we zijn eens een keer het archief ingedoken om eens wat ooifoto's van echt vroeger erbij te pakken. En daarvoor hebben we in de studio Jacques Frenke. Jacques, goedemiddag. Goedemiddag. We hebben een aantal foto's uitgezocht die we in het beeld gaan brengen. Met ook een dankwoord aan het gemeentearchief die hebben aangeleverd. Laten we gelijk de eerste foto er eens bij pakken, Jacques. En dan is eigenlijk mijn vraag, wat kun je me daar in het kort over vertellen? Nou, de foto die je ziet is van de prinsenwagen. Dat is de prinsenwagen van de eerste prins van Weert. En dan hebben we het over het jaar? Dan hebben we het over het jaar 1937. 1937? Ja. De wagen waar het ontwerp van vergemaakt is door Doris Roijmans, die ook in later meer ontwerpen heeft gemaakt voor gewoon optochtwagens. Mm-hmm. Wat heel speciaal is op deze foto is dat tweemaal van links zie, en ooit mensen zullen hem nog wel kennen, van Frituur de Rut tegenover de statie. Aha, kijk. Ja, ik zeg het sowieso niks, maar dat is wel echt apart met zo te zien, hè. Dat, Ja, en toen nog met peert voor de wagens. Hè? Ja. Tegenwoordig toen de tractor ervoor, maar toen natuurlijk inderdaad met peert. Dan de volgende foto. Dat is natuurlijk een wat bekendere mens. Ja, dat is een bekendere mens. Franske Adriaans, die dus jarenlang in de Bontenhoventje heeft meegedaan. Dit is een foto van het moment dat hij afschiet nam van de Bontenhoventje. Dat was in 1987. Franske heeft jaren meegedaan. Dat is van, ik moet altijd even spieken, van 71 tot 87. Een van de gangmakers van de Bontenhoventje. Ja. En die met Wil van Gelderop al altijd tegen zusters Kervel, onder andere. Wil van Gelderop, ja. En Wil Derks, Marie-Therese Snappaan, Jo Jansen, later Jos van Doeren. Dat waren in die tijd echt de gangmakers van de Bontenhoventje. Ja, zoals zie ik dit ook zo te zien. Ja, dan een foto is misschien nog wel toepasselijk, want merk is natuurlijk boerenbal. Ja. Dan komen we bij een foto uit van het boerenbal en dan hebben we het over het jaar. Dit is een foto van het boerenbal van 1961. 1961? Ja. Suzanne de Pont staat erop en Hans Grijn. En dat was in de tijd dat de boerenbroedsparen nog gekozen worden uit leden van de hockeyvereniging. Dat is jaren zo geweest en op een gegeven moment zagen mensen van waarom alleen maar broedsparen uit de hockeyvereniging. Hè? Dus er is toen
In 1990 is er verandering ingekomen. De hockeyvereniging heeft toen de organisatie van het boerenbal overgedragen aan de rogstekers. En toen kost iedereen uit Wiert zeg maar, zich aanmelden of gevraagd werden om boerenbroedspaar te weren of familie van de boerenbroedspaar. Ja. Gaan we gelijk door naar de volgende foto. En ja, daar hebben we het nog even over gehad. Dat is wat onduidelijk. Dit is een foto van een prins. En jij zag dat van de Verkerscup hoor? Ja, is van de Verkerscup. Ik ben archivaris van de rogstekers. Dus ik weet niet wie dat deze prins is. Hij stamt in zijn foto uit 2007. Toen er een expositie is gegooid op Kientje. Ik neem ook aan in het kader van zoveel jaar vastelovend. Maar de naam wordt helaas... de naam weten we dan helaas inderdaad even niet. Ja, kijk, als iemand het weet, mogen ze dat natuurlijk altijd laten weten. Want dan kunnen we dat ook weer door gaan geven, zodat dat toch weer fijn bijgezet kan worden natuurlijk. Natuurlijk, ja. Dan de laatste foto, en dat is natuurlijk ook iets wat binnenkort weer staat te gebeuren. De optocht. De optocht, ja. Een foto van optochtbouwers. In dit geval van de Joekels uit 1973. Ja, het begint met betoniezer en dan helendrood en dan in ieder geval plekken. En dan schilderen in de meest bonte kleuren meestal. 1973 en 1983 ging het helaas heel erg fout bij het bouwen van de wagen bij de Joekels. Want op de zaterdag voor de vastelovend, bij de laatste laswerkzaamheden, toen ging er een wagen compleet in vlammen op. Oeh, ja. Dat was dus een zeer triest moment. Iedereen had door begrip voor dat ze misschien niet een optocht mee zouden kunnen doen, maar de keuters hebben hun ontzettend geholpen toen. En die hadden een hele oude brandweerwagen. En die hebben ze beschikbaar gesteld aan de Joekels. En met de brandweerwagen hebben ze toen toch aan de optocht mee kunnen doen. Kijk, nou, toch fijn dat het op die manier in ieder geval ook opgelost kan worden. Ja, goed, Jacques, we kunnen natuurlijk heel lang over foto's gaan kallen. Wij hebben er nog veel meer, dus misschien moeten we er nog Dekker een keer wat mee gaan doen. Ik wil je voor nu in ieder geval enorm bedanken. En ja, we hebben contact en ik wens je natuurlijk ook alvast een hele goede vastelovend. Dankjewel. Goed. Hetzelfde. Tot zover deze aflevering van Door Gaan we Weer. Ik wil graag al mijn gasten voor vandaag bedanken voor hun komst naar de studio. Ja, volgende week dan is alweer de allerlaatste aflevering van Door Gaan we Weer voor dit seizoen. Daarin zijn de kastelier en het kroonpaar van vastelovendvereniging De Bisterbollen bij mij te gast. En we gaan de Limburgse grenzen over naar Brabant voor Kar van Stal. Hij nou de uitzending gemist of wil je die gerne nog eens terugkijken? Ja, dan kan dat natuurlijk. We herhalen de uitzending op zondagavond om 12:30. Want heel even, ja, dan wordt je al geknikt, want we hebben natuurlijk een technisch probleem gehad. Morgenavond om 12:30 wordt je ook herhaald op het televisiekanaal van Wiert FM. Hij nog nieuws of activiteiten die je graag onder de aandacht wilt brengen? Stuurt dan heel even een mail naar dgvw@weerdefm.nl. En volg dus natuurlijk ook even op Facebook. Facebook.com/doorgaanverweer. We gaan er fijn muzikaal uit met Kelly van der Lump. Voor vandaag bedankt voor het kijken en heel graag tot volgende week. De hoender komen uit een dorp, die geven hem een lauw. De kus en achter werkenskop, spring volledig goed zien wel. De windbuil en de haverbuil, zag doos wel lang het geit. De plekplossen en de nachtuil, geit op het ontbijt. Zwanesup of Stijn, we kennen geen grenzen, we vullen ons door eind. Iedereen, never een, niet alleen, samen één. Iedereen, never een, slaap in iedereen in één. Nieuwe steed, hier alleen, Limburg is samen één. De Ester en de nachtegaal, die laten echt een ver. De wortelpint
is niet normaal. Ze geven hem een per. De kwakkerte, de koeleke, die kikkeren nu op. Als ieder gaat leeg op een schip en altijd op een kop. Oh, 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 oh. Iedereen, neveneen, slaan weer iedereen in een. Zus wie bruin, komt bijeen, hoeveel bruggen hongerijn. Al kunsten uit zerm, uit zwamen, sub of steen. We kennen geen grenzen, veel vullen ons toe een. Iedereen, neveneen, niet alleen, samen één. Iedereen, neveneen, slaan weer iedereen in een. Nimmer steeds, hier alleen, Limburg is samen één. We reuren met z'n allen in één putje.